En onder de klanken van Meijelse muziek is de studio verder volgelopen. Hij aan de tafel voor te interviewen. We hebben de prins en prinses van de Keishoot staan. En de prins en de prinses en de adjudanten van de Vengneuzen. Ik hoop dat ik het goed zeg, want het is, mijn Meijels is niet mijn sterkste kant. Dus we gaan het gewoon proberen. De Keishoot, prins Jens en prinses Nina, welkom in de studio. Bedankt. Ja. En hoe is het nou om prinses te zien, Nina? Ja, heel leuk. Ja? Ja. En ik zie zelfs dat zich rood, geel en groen Ja, dat klopt. helemaal aangepast op het seizoen. Ja. Wanneer ziet je eigenlijk prins en prinses geworden? Hebben ze u gevraagd over prins Jens? Ze hadden mij gevraagd, ja. En hij is zich zoiets van, dat wil ik direct gewoon doen? Of is ze nog heel even moeten denken? Nee, ik had mij meteen opgegeven. Ja, en prinses Nina, is dat bij dich ook zo gebeurd? Ja, bij mij ook. Ja? En wat dacht ze toen van, ik geef me op en we kijken wel? Of hij ze zoiets van, ik wil per se prinses worden? Nou, ik geef me op en we zien het wel. Ja? En iedereen van de groep, van de klas, van de show kon zich toen opgeven? Of hoe gaat dat Ja, bij je? iedereen kon zich gewoon opgeven en dan was het wachten. Ja. En dan komen ze je vragen of je dat wilt gaan doen? Ja. En wat Ja. dacht ze toen ze dich dat vroegen van, wil je prinses worden dit jaar? Meteen ja zeggen. Ja? Ja, Dus vind ze het wat spannend, hè? een beetje. Ja. En prins Jens, vind je zich ook een beetje spannend? Beetje. Beetje. Ja. Je hebt ook natuurlijk ook een hele rood van 11. Ja. Zien dat van de anderen die zich opgegeven hebben, werden dan automatisch rood van 11? Jens? Nee, dan moet je eigenlijk ook voor opgeven. Oké. Dus het is wel een hele eer dat je nou prins en prinses mag zien. Ja. En je hebt ook samen een spreuk. Ja, klopt. Ja. Kent je die spreuk samen doen? Ja, zeker. Dan laat maar eens even zuur, dat iedereen dat weet. Al crossend de vaste lavender, huik maar in mijn gonnever. Alaaf. Hey, ik moet net zeggen, wij wilden de reactie verwachten. Maar heb jij lang over moeten denken over die spreuk? Heb je dat samen gedaan? Nee, wij moesten eerst... Ja, wij moesten tijdens dat ze die spreuk aan het bedenken waren, moesten wij zeg maar foto's maken met z'n tweeën. En toen hebben ze maar de spreuk een beetje bedacht en toen mochten wij zeggen hoe we het een beetje bouwen. Oké. En wat gaat je nou de komende weken nog allemaal doen? Wat is je programma? Ja, de eerste keer dat we weer andere keer. Dat is de kweekmiddag. En daarna is het echt carnaval, zeg maar, een beetje. En dan gaat het echt carnavalsfeest weer. Ja. Heel mooi. Fijn dat je heel even stiet hebt gemaakt. Want we gaan ook natuurlijk naar de prins en prinses van de Vengneuzen. Zeg ik dat zo groot, de Vengneuzen? Ja? Wie met de microfoon? Oh, prins Abel. Hoe ziet jij eigenlijk gekozen als prins? Ja, dich als prins en dadelijk natuurlijk ook de prinses. Ja, je moest je opgeven. En ja, toen hebben ze geloot. En was dat van de school uit dat gebeurd is? Ja, iedereen op onze leeftijd. Ja, van mij ook kon zich gewoon opgeven. Ja. Prinses Lisa, hij is zich zoiets van, dat wil ik gaan doen? Of is er nog even over moeten denken om dich er even op te geven? Nee, ik wou eigenlijk gewoon gelijk opgeven en zo. Ja, dus hij is allebei zoiets van, dat wil ik zeker wel een keer gaan weren, prins en prinses. Ja. Ja. Maar jij ziet eigenlijk voor de tieners van mij al eigenlijk, hè? Ja. Vengneuzen. En doet je dan ook andere activiteiten als de prins en prinses van de Keishoot? Ja. Ja, wat is uw programma? Moeilijke vraag. Ja. Ja. Kweekmiddag gaat je sowieso denk ik wel in, of niet? Ja, en prins treffen. Jeugdprinsen treffen? Ja. Oh, dan heb je nog heel wat voor te boeven dat het eigenlijk vastenavond is. Prins Abel, de spreuk, hoe heb je die samen bedacht? Ja, we hebben er gewoon iets van het jubileumfeest van gemaakt. En wat voor jubileumfeest heb je dan precies? Ja, gewoon dat wij 11 jaar bestaan. Je bestaat 11 jaar nou. Oh, dus dat is een hele eer dus om een jubileumprins en prinses te zien ook nog. Ja. Ja. En dan heb je natuurlijk je adjudantes, 3 man sterk. Hebben die zich ook kunnen opgeven of zien dat vrienden van u? Nee, die konden zich voor smoke opgeven. En je hebt ook voor adjudanten opgegeven of dacht je van we geven ons op ook om eventueel prins en prinses te worden?
Hoe wordt hij verlegen? Nee, ik was vorig jaar ook adjudant en ik mocht nog een jaar door. Ja, ik had me dit jaar opgegeven voor adjudant en ook voor prins. En daar ben ik gelukkig tegen geworden. Gelukkig tegenwoordig. Dus dit past beter bij dich. Ja, ik Vind weet je? niet. Ik vind het wel leuk. Dat is altijd het belangrijkste. Hè? Mm. En de derde. Nou ja, ik had ook voor alles opgegeven, want dat vond ik wel leuk. Maar nu ben ik vorst geworden, dat is ook leuk, ja. Dat is ook heel goed. Ja. En dichtbij vorst, dat is een duidelijke taak. Jij mag de prins en prinses gaan begeleiden. Dan gewoon ik vermoed als adjudant ziende. Is dat een zware taak bij die twee? Nee, dat valt wel mee. Ja, Eigenlijk wen je er wel aan. Als je het een paar keer doet, dan daar rolt ze vanzelf in. Hè? ja. Dat is ook zo. We moeten eigenlijk hier het interview afsluiten met de spreuk natuurlijk van de prins en prinses. Want we hebben het wel al gehoord hoe het is ontstaan, maar we hebben nog niet gehoord wat het is. Dus aan de microfoon. Met vol energie en goede zin knallen wij het jubileumjaar in. Dankjewel. Kijk, verwacht dat de prins iets enthousiaster reageerde. Dus die doen we even opnieuw. Ja, net was hij heel enthousiast bij hun, dus dat doen we even opnieuw. Je mag nog een keer. Met vol energie en goede zin knallen wij het jubileumjaar in. Dankjewel voor de komst. Jullie schoenen vast vanavond. En natuurlijk ook heel veel plezier bij de Kijk-Knappe Kweekmiddag. En misschien zien we ook nog wel eens een keer terug bij vast vanavond samen. Dankjewel. En we gaan verder met de muziek.